De nieuwste onwinst van LJODK is deze Peter Lageweg. Korballer van het Ier in het Ier 2009. Meerdere keren Nederlands kampioen. Maar hij hier even een Ier reist nedig. Dat Ier is voorbij en hij zet nou dus uiteindelijk bij LJODK. Hoe is het na een sabbatical om weer op het veld te staan? Nou, tot nu toe bevalt het me hartstikke goed. Het is, maar de voorbereiding hebben we de ouder uit. En ik ben even geblesseerd geweest. Maar ja, dat bevalt me hartstikke goed. Ik heb Peter, toen die zoontje bij Dorsmooi maken in de selectie kreeg. Ja, toen had hij nog een hele andere rol. Dan ben gewoon ik nog de speler die gewoon, nou ja, Jelle was de trainer die en vindt het voetbal best. En nu is het heel duidelijk dat hij gewoon mooi praat. En ik oormeester misschien het beter te maken. En dus een nieuwe rol voor Peter Lageweg. Hij is bij LJODK kwam met het doel om zijn ploegmaten beter te maken. En vanzelfs zal hij zelf ook zijn kunsten graag weer vertonen. Maar hij had wat efterstaan en zal weer nieuw ritme opdwaarmaten in dit nieuwe seizoen. In de beginfase gaat het aardig liek op tussen SCO en LJODK. Je de voorsprong voor SCO via Lotte Spitsen. Peter Lageweg staat bekend om zijn kracht onder de koer. Sterke rebounder en dat demonstreert hij ook. En hoe wichtig dat wezen kan, laten ze hier zien. Want het is LJODK wat direct terugbouwen kan naar de onderschepping. En dan kennen ze zien dat ze weer oer SCO heen beginnen. Het is het afstandsschot van Eke de Boer die het LJODK op voorsprong zet. Zij zoon. Maar nog voor het skoft is het toch weer SCO dat heel verrassend de leiding oerneemt. Connie Oosterhof bepaalt de rijstaan op 8 zoon. En dan is het al duidelijk dat het een wedstrijd wordt van twee ploegen die elkaar net een soort ontrennen. Beide ploegen hebben een soort nieuwe spelers inpassen moeten. En het vizier benamen bij de molje van LJODK staat net op scherp. En dat betekent dat het heel lang liek opgaan kan. En dat de doelpunten duwen binnen. De meeste doelpunten komen op namen van de vrouwen, maar zo nu en dan door de molje mee. In dit geval is het Frank van der Veen die het SCO op Oliver Njogen zet. Maar Jan-Sjoerd Pol, de nieuwe trainer van SCO, is er nog lang net gereisd op. Hij weet dat zijn ploeg op papier misschien de mindere is en dat LJODK altijd gevaarlijk blijft. Femke Mulder met haar tweede treffer zorgt op een nij voor de voorsprong van LJODK. Alweer 12 en in die slotfase is het alweer in liekwicht. Als het hier Susanne Velstra is die het via de vrije bal tekent voor de nieuwe voorsprong. 13-12 in de slotfase van de wedstrijd. En LJODK hekt het weer aan. Marion Visser, 13 gelijk. En een winnaar is dan moeilijk om te tonen. Al is hier een hele grote mogelijkheid voor Jeldo Slagman. Maar die mist op de stand 13 gelijk. Ja, hoe duur is die misser? Dat zal blijken doen. Aan de andere kant, een heel sneu geval voor Erwin Zwart. Hij gaat hier trots in ankel. En dat zocht er net goed uit. En dus moet Gerald Aukes aanpassingen doen. Erwin Zwart verliet het veld met een zwiere ankelblessure. En de wedstrijd moet uitspelen worden met een invaller. En dan is het een forceerde actie van Peter Lageweg die het balverlies oplevert. En had SCO weer de kans om toch nog de volle buit te pakken. De misser is daar, maar dan de oertreding onder de koer. Want het is Marcus de Boer die de bal uit de hand tikt hier bij Jelmer Posma. En dat is een stip. En die stip is voor Roman Vesnik, de Tsjechisch international. En die is heel cool. En dat betekent ook dat Peter Lageweg zijn eerste derby verliest in de nieuwe rol. Ja, ik moet er zelf ook aan wennen natuurlijk. Maar ik moet gewoon eerst waar ik ook zelf op niveau kom. En dan moet ik, probeer ik de oren te helpen. Maar ik moet nou eerst maar even op mijn eigen spel recht zien. Voor SCO geldt dat ze met deze nieuwe selectie dus vooral voor een verrassingswarretje kennen. LJODK die had op papier de betere ploeg had. En zeker bij de heren wat meer skatkracht. Maar ja, goed, gelukkig weer op papier de wedstrijd net spelen, nog steeds net. En ja, wij komen hier er echt een wedstrijd van maken. En ik denk dat mijn spelers het goed oppakt hebben.